Dag beste kijkers, welkom op FDW TV. Deze uitzending zullen we het hebben met Philippe de Winter over de financiële bankcrisis, over de nieuwe gemeenschapsdialoog, over de nieuwe Vlaams Belang-campagne, over de nieuwe busincidenten in Antwerpen en de aanpak van het Vlaams Belang. Tot zo dadelijk. Ja, we kunnen niet anders dan beginnen met de wereldwijde financiële crisis, die ook ons land raakt. Toont dit niet aan, deze financiële crisis, dat de grenzen van het liberalisme bereikt zijn? De grenzen van het wilde kapitalisme zijn in ieder geval bereikt. En ik denk dat de internationale crisis die ook ons land treft, aantoont dat het zo niet verder kan. Het is echter te gemakkelijk om te stellen dat het hier alleen maar zou gaan over de gevolgen van een internationale crisis. Er is meer aan de hand dan dat. Het gaat hier ook over het feit dat ook bij banken zoals Fortis, Dexia en andere, er een aantal misbruiken in het verleden aan de orde waren, die onverantwoord waren. Men speculeerde, men belegde in allerlei risicobeleggingen, men beheerde de bank slecht, bepaalde topfunctionarissen van de bank kregen allerlei financiële bijkomende voordelen die absoluut niet verantwoord waren, enzovoort, enzovoort, enzovoort. En dat leidt er nu toe dat de kleine spaarder, dat de belastingsbetaler, het gelag mag en moet betalen. We hebben geen probleem met het feit dat de overheid de banken bijspringt, maar aan de andere kant menen we toch dat het niet kan dat de winsten van de banken geprivatiseerd zijn en blijven, terwijl de verliezen gesocialiseerd worden, dat de verliezen uiteindelijk door de belastingsbetaler moeten worden betaald. De belangen van de kleine spaarder moeten veilig worden gesteld, maar meer dan ooit betekent dit dat nagegaan moet worden wie hier de fouten heeft gemaakt, wie verantwoordelijkheid draagt en dat die mensen dus ook, desnoods ook voor de rechtbank, moeten verantwoording afleggen. De regering weigert ieder initiatief ter zake, de regering weigert een onderzoekscommissie. Wij menen nogthans dat de verantwoordelijkheden moeten aangeduid worden en dat er desnoods moet gesanctioneerd worden. Ja, we zijn nu anderhalf jaar na de federale verkiezingen. En nog steeds is er niets in huis gekomen van die fameuze grote staatshervorming die er beloofd was. Er start nu opnieuw een dialoog van gemeenschap tot gemeenschap. Ja, heeft die enige kans op slagen? De gemeenschapsdialoog heeft geen kans op slagen. Ik ben geen tegenstander van een rechtstreeks gesprek tussen Vlaanderen en Wallonië om te komen tot meer autonomie voor Vlaanderen of zelfs tot volkomen volledige Vlaamse onafhankelijkheid. Maar deze dialoog kan niet lukken. Waarom? Omdat er geen timing is, omdat er geen agenda is, omdat er geen concrete doelstellingen zijn. En dat betekent dat deze dialoog maar één concreet doel moet dienen, met name de communautaire kwestie over de datum van de verkiezingen, over 7 juni 2009 tillen. En ondertussen is ook bewezen dat de strategie van de N-VA, het participeren in de regering, deelnemen aan de regering, om op die manier druk uit te kunnen oefenen op de traditionele partijen en die staatshervorming te doen, om die staatshervorming te doen lukken, dat die strategie niet heeft gewerkt. Dit is het failliet van het participationisme, dit is het failliet van diegenen die altijd het Vlaams Belang hebben verweten, aan de kant te staan roepen, terwijl we geen verantwoordelijkheid nemen. Wel, diegenen die zogenaamd verantwoordelijkheid hebben genomen, de N-VA, die staan nu zelf aan de kant en hebben 4 jaar lang als schaamlapje, als alibi gediend voor de traditionele partijen om in de praktijk niks te moeten doen. Ondertussen is het Vlaams Belang gestart met een nieuwe campagne, Vlaanderen op eigen kracht. Die loopt nu momenteel. Wat is de bedoeling van die campagne? De campagne wil vooral duidelijk maken dat het enige alternatief voor de huidige knoeiboel, voor de Belgische chaos, die Vlaamse onafhankelijkheid is. Daarom de slogan Vlaanderen op eigen kracht. Dat betekent ook dat wij de traditionele politici verwijten om die Vlaamse onafhankelijkheid zelfs niet in overweging te durven nemen. Vlaamse onafhankelijkheid niet te gebruiken naar aanleiding van die communautaire gesprekken en onderhandelingen als stok achter de deur om uiteindelijk hun slag te kunnen thuishalen. Vlaanderen op eigen kracht is een campagne van het Vlaams Belang die vooral ons ultieme doel naar voren wil schuiven en dat bestaat erin om van Vlaanderen een onafhankelijke republiek te maken. Iets helemaal anders nu. We weten dat je strijd voert tegen de islamisering van onze steden hier in Europa. Rotterdam heeft zo net
een burgemeester, een Marokkaanse burgemeester gekregen. Wat is je reactie? Wel, ik denk dat dit een miskleun van formaat is. Een bijzonder belangrijk precedent. Een teken aan de wand ook, dat aantoont dat die islamisering van onze grote steden wel degelijk een feit is. Dit is in de praktijk een islamitische machtsovername van een van de grootste steden van Europa, van de tweede grootste stad van Nederland, van Rotterdam. En ik vind dit een verkeerd signaal. Waarom? Omdat in de praktijk de niet-Europese, islamitische, voornamelijk Noord-Afrikaanse vreemdelingen hier in West-Europa nu de indruk krijgen dat alles mag en alles kan. Het zal hun arrogantie nog meer doen toenemen, omdat ze niet alleen de indruk hebben, maar nu ook in de praktijk het bewijs krijgen dat zij de baas zijn, dat zij het voor het zeggen hebben. En daarom vind ik dit een bijzonder slecht signaal. Zowel aan de hier verblijvende niet-Europese vreemdelingen die weigeren om te integreren, als aan de eigen bevolking die zich door het aanstellen van een Marokkaanse burgemeester in Rotterdam nu helemaal in de steek gelaten voelen. En in de praktijk komt het neer op het ontwikkelen van een soort apartheidsregime in Europa. De steden vallen ten prooi aan steeds meer vreemdelingen die uiteindelijk ook de burgemeester kunnen en mogen leveren, terwijl de autochtone bevolking de steden massaal verlaat en zich vestigt op het platteland. Twee gescheiden werelden, met aan de ene kant de allochtone islamitische wereld, die zich in de steden meester heeft gemaakt van het beleid en ook van de belangrijkste posities, onder andere het burgemeesterschap. En op het platteland, de autochtone Europese bevolking, die met de moed der wanhoop probeert te overleven. In Antwerpen vond een zoveelste incident plaats op het openbaar vervoer. Je pleit direct voor een kordate aanpak. Wat bedoel je daar juist mee? Met een kordate aanpak bedoel ik uiteindelijk twee dingen. Aan de ene kant de oprichting van een politionele bustram- en metrobrigade, die dergelijke amokmakers en railschoppers hard kan aanpakken. Maar aan de andere kant meen ik ook dat we de railschoppers zelf ook voor het gerecht moeten kunnen dagen en ook daar streng aanpakken. Dat betekent dat zij nu, vele van die Marokkaanse belhamels, railschoppers en amokmakers, de indruk hebben dat ze vogelvrij zijn, dat ze mogen doen en laten wat ze willen. Dat zij de bevolking kunnen terroriseren zonder daarvoor gestraft worden. Wel, ik denk dat we aan deze jongeren één ding duidelijk moeten maken. Wie onze wetten overtreedt, die gaat eruit. Die nemen zijn nationaliteit af en die sturen we terug naar zijn land van herkomst.